AOW, onze firma e protocol die overdracht binnen de strafvonnissen binnen de Koninkrijk. Is dat eigenlijk een protocol con onze firma na 2017. Ja, we nos passe aan e herzien, pa motivo que nos tem base tempo da executele, então we nos abin sinta junto pa echt firme official e aanpassingen e vernieuwen ko abin ading. Dat sina ko tem acordo entre Aruba, Curaçao, Bonaire, Sint Maarten e Holanda. Den kong nos ta atender ko cliënten na ambulante ko ta intercambiar. Dus henen aan die Aruba ko ta bij na Holanda. Of andersom, kuting sentença com nanta caiba de guia de reclassering, com nós está intercambiar e sentença nanko et pa e worden executar na e país que persona bij. Het protocol is heel belangrijk omdat er heel veel gereisd wordt tussen de verschillende landen. Er zijn familiebanden tussen Curaçao, Aruba, Bonaire. Dus mensen reizen veel heen en weer. Het is belangrijk om de reclasseringszaken te kunnen overdragen, zodat de reclasseringszaak op een ander land kan worden uitgevoerd. Ja, hoe staat het eigenlijk in de praktijk? Gaat u wel? In de praktijk gaat het eigenlijk wel goed. De invulling van de reclasseringszaak is vergelijkbaar tussen alle landen, daar zorgen we voor. Dus in de praktijk is het heel makkelijk om te reizen tussen de landen en de zaken over te dragen. Ja. Hoe ging het de laatste jaren met die samenwerking met andere landen binnen het Koninkrijk? Ja, de samenwerking tussen de reclasseringsorganisaties is heel erg goed. We hebben regelmatig contact, de directeuren hebben regelmatig contact, we werken nauw samen. Dit was een herziening van het protocol, want het protocol is 6 jaar geleden voor de eerste keer getekend. Dus vandaag was eigenlijk een update van het protocol, zodat het weer up-to-date is en we weer een aantal jaren vooruit kunnen. Ik denk dat het heel positief is, want hiermee bied je ook veiligheid binnen het Koninkrijk, maar ook rechtszekerheid. Hè? Dus als je een reclasseringsmaatregel hebt die door een rechter is opgelegd, dat die ook wordt uitgevoerd waar dan ook in het Koninkrijk. En dat is ook gewoon een bijdrage aan de credibility, aan de geloofwaardigheid, ook van de reclasseringsorganisatie, maar ook van de straf. Ik denk het feit dat we doorgaan met het protocol ook een aanwijzing is om dit uiteindelijk echt in de wet van het Koninkrijk, in de statuten van het Koninkrijk vast te gaan leggen. Dat is nog niet. We hebben nu dit protocol om dit te regelen. Uiteindelijk moet het echt binnen de wet, de statuten van het Koninkrijk worden geregeld. En dit is daar ook weer een aanzet toe. Misschien een wetvoorstel? Ja, dat is een heel goed idee. En ik denk dat wij daar ook wel op zullen blijven duwen, of dat zullen blijven voorstellen, ook in Den Haag, om daar een wetsvoorstel voor te maken. Que aanpassingen denkt será? En será, por ejemplo, detalles não, por ejemplo, que momento bota será caso e mandar back qual é a organização que está responsável para execução of dona e guia quanto via mestre rapportar na e país que toma over e guia. Dus detalles não worden aangepast. Komt er misschien een taakstraf? Het komt de miskoos taakstraf, dus bopor si bohay sentença pa werkstraf aqui na Aruba e bobay beba Holanda, nós também no caso Holanda e botingo hasila na Holanda também, of andersom também. Ayer ko awi delegação de diferente países na Abini, dus diretor ng de reclassering organisação, pero também fiscal ng Abini, para nos intercambiar diferente ding praktijk kong etabay, anto awi nos firma e protocol.